van de ouderieën, van de ouderaren. Alle Pieter Boites plak het Hinnepiekje is 35 jaar opzet en draait al jaren mooi succes op vrijwilligers. Ze binnen de dupe worden van strengere wetjouwing voor de bennenopvang. De vrijwilligers moeten betellen kräften worden. Er luidt al een subsidie van €45.000 van de gemeentekleer, maar ze willen per vast geen geld hebben. Dat geld dat hebben wij eigenlijk helemaal niet nodig. Wij vinden dat dat wel heel ergens anders aan besteed kan worden in deze tijd. Wij kunnen ons prima redden met de ouders die inbrengen. En daar doen wij het al jaren mee. En we schieten niks tekort. Tweede Kamerleden Pieter Heerma en Jacques Monash binnen Joert op bezitten bij het Hinnepiekje. Ze staan helemaal achter de vrijwilligers. Ze willen dat geld niet, maar het moet volgens de letter van de wet. En ik vind het belachelijk. Het is belachelijk dat het hier al zo lang goed draait. Ze voldoen aan alle regels, er verandert niks. Maar het kabinet dwingt ze om geld te gaan accepteren van de belastingbetaler. En dat zou niet moeten. Monash had contact gehad met minister Ascher, een partijgenoot van hem. Ja, ik heb vorige week donderdag tegen hem gezegd van joh, dat Hinnepiekje is zo prachtig. Het bestaat al tientallen jaren. Dat mag niet het kind van de rekening zijn. Want we moeten natuurlijk wel zorgen dat het allemaal professioneel geregeld is. Dus ik kan niet zorgen dat we een uitzondering krijgen of dat we het nog eens goed onderzoeken. Dat we het in ieder geval nog een paar maanden kunnen gedogen. En er zijn nog een paar andere gevallen in het land die erop lijken. Dat we kijken, kunnen we die nou niet met een uitzondering toch onder de wet brengen. Hij heeft mij toegezegd dat hij naar gaat kijken. Als de minister geen uitzondering maakt, sluit het Hinnepiekje de dwarren. Het subsidiegeld aannemen is geen optie. Dan word je echt een organisatie en hoor je onder de andere peuterspeelzalen en kinderopvang als bedrijf. En dat is één ding. Dat is niet ons Hinnepiekje. Nee.